Zit er ook net zo verkouden wie ik? Ja, goed. We gaan het toch proberen. We gaan een iets wat andere slag. Geen traditionele. Ik neem aan dat dat snapt met allemaal die gitaren. Herwerk! Hey. Hey, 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 hey! We zijn la la, wij kijken. En liggen vandaag nog lang in de kust. We zijn la la, wij kijken. Houden op de grond van in de regel is dit. We zijn nog lang niet goed. Hey, stimmung in de boel. We zijn la la, wij kijken. We zijn la la. Naar het LPK. Ze hebben het gehuurd, maar ze dingen er niks aan. De teksten is te veel te lang, de teksten klopt en taal. En al met al wordt het gezien als een hoop kabaal. Ze kennen een beetje op. Leven maakt je wat. We gaan naar gaan kijken. En leven vanaf nog lang in de kust. We gaan naar gaan kijken. Gevallen bij de laatste playback-act. We hebben live muziek en leven in de tent. We zien de namen keuze mee met alles klinkt bekend. Ze kennen het beetje